Goedemiddag lieve mensen, dit is Lumeria met de Happiness Dialogen, deel 6 alweer. En ik zit hier vanmiddag met Robert Boerman. En jullie kennen Robert natuurlijk al na een aantal filmpjes. Hartstikke fijn dat je er weer bent, Robert. Ja, zeker. Mooi. En wij gaan snel van start, want je hebt korte tijd en we gaan iets heel belangrijks bespreken. Ik heb hier het boek. Hebben jullie al eerder gezien, maar dit filmpje gaan we alleen maar over dit boek hebben. Het Giet gebeuren. En dat gaat Robert uitleggen. Wat dat is, vertel eens even. Wat is dit? Wat is dit? Dat is een systeem wat je in je auto kunt bouwen, in je uitlaat. En dan kun je nagenoeg elke vloeistof rijden die maar wilt. Dus ook op je kopje koffie? Ja. Zo. Je kunt er desnoods ook, nou ja, eigenlijk kun je er alles mee doen. Je kunt er zuiniger op rijden, schoner op rijden. Je kunt het gebruiken voor de rookgasafvoer van centrales die een hoop rotsje in de lucht instoten, zeg maar. Hoe heet het, die verbrandingsovens, wat dan ook. Je kunt het voor je huishouding gebruiken, dat je gimmick het gas gaat opslaan in een tank, wat dan ook. Dat kunnen we gratis bekoken. Nou ja, als jij je gimmick een ik zal het straks allemaal laten zien, maar gewoon een vacuümkamer hebt, zeg maar, een soort kachel. Je gooit er een autoband in, die steek je in de brand, die autoband, en die rook die doe je door een waterslot heen, dat voer je door het gietsysteem heen. En die rook, of zeg maar, dat wordt omgevormd tot een gas, daar kun je gewoon alles op verwarmen. Ja. Dus wat nou energie, weet je wel, er is genoeg. Maar Robert, dit is dus gewoon sinds kort, dit boek is van 2021, dus dit is nog maar net ontwikkeld. Ja, in de jaren 80 al. Ja, maar hoe kan het dan dat jaren 80 zeg jij, maar we zitten nu met een enorm energieprobleem. Ik dacht 2021, nee ik weet het wel hoor, ik heb het boek al half gelezen. maar dit is dan wel even onvoorstelbaar, hè, wat je nu vertelt. We zitten met een enorme energiecrisis, dat hebben ze gemaakt. En jij vertelt gewoon, dit is er. Ja, het is er gewoon, klaar. Ja. En sterker nog, het werkt. Punt. Einde discussie. Klaar. Hoef ik helemaal niet moeilijk over te doen. Want gewoon, als de mensen het niet geloven, dan zou ik even zeggen, kijk even naar mijn YouTube-kanaal. Robert Boerman even zoeken. En dan zie je ergens onderin, zie je geef ik een Giet Closed Loop. Ik weet niet, misschien kan ik hem er even bij pakken voor de mensen die dat. Want ik heb nu, we hebben net even geoefend hoe ik het scherm moet delen. Ja, Dus, dat is soms wel even een lastig dingetje. Ja, dat was even lastig. Even kijken of ik hem erbij kan halen. En die delen we, die link zetten we ook even in de beschrijving. En die deel ik ook eventjes op Facebook en op YouTube. Even kijken hoor, dan ga ik even delen. En dan moeten jullie deze kunnen zien. Ja. Nou, dit is in feite een generator. Ja. Ja. Die loopt 100% closed loop. Dat betekent dat er gewoon absoluut 0,0 uitlaatgassen in zitten. Zo. Je ziet hier een kraan, die staat voor 5% open. Dan heb ik een zwarte slang, die gaat naar een grotere opslag. En die wordt weer teruggevoerd naar de reactor. Die gaat hierboven naar de reactor in. Nou, hier staat de uitlaat, die staat volledig dicht. Kijk, je ziet ook totaal geen uitlaatgassen. Komt dus gewoon 0% uit de uitlaat. Nu gaat de uitlaat open. Dan zie je, gimmick, plop die uitlaatgassen. En dan gaat hij weer dicht. Ja. Dit is voor alle mensen die zeggen, het kan niet. Nou, het kan wel. Het kan wel. Dit is het bewijs. Ja. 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 Oh ja, met een 2000 watt generator met een 1000 watt belasting. Nou, ja. Deze blauwe kraan hier onderin, wat dan ook. Ja, die stond voor 5% open. En that's it. Ja. Dus, nou zie ik hier Paul Pantoon. Ja. Vertel daar eens even over. 1950 is deze man geboren. En wat dat stond erbij, hè, de uitvinder van het Giet gebeuren. Ja. En hij heeft ook nogal wat meegemaakt, las ik in je boek. Ja, ik heb zijn Engelse boek, wat Paul toen uitgebracht heeft, heb ik ook liggen. Maar dat wil je niet weten, joh. Hij is, even kijken, ergens in de jaren 80 is hij begonnen met het gietverhaal. En ik weet dat ergens was. Hij was een timmerman, die moest een beetje zien de kosten verdienen. En dat er grimmig, even uit mijn hoofd, hoor, zo lang geleden alweer, dat er een vrouw hem belde van, hij bouwde tafels en stoelen
voor buiten. En die wou die zien te verkopen. Dan ging ik belde de vrouw van, goh, heb jij staal van de stoelen te koop voor buiten? Ja, dat heb ik wel. Nou, van het een komt het ander. Hij gaat naar die vrouw en die heeft hem geloof ik wat dingen verteld, wat dan ook. En toen is hij ermee bezig gegaan. En toen heeft hij in feite de GEED uitgevonden. Ja. En GEED staat voor Global and Environmental Energy Technology. Dus ja. In feite het hele concept, want de GEED reactor wat je in de auto bouwt, ja, dat is zeg maar één van de vele mogelijkheden, zeg maar. Ja, want ik las ook, dan kan een auto 1 op 159 rijden. Nee, dat is volgens mij dat van Ben Visser, wat jij gelezen hebt. Okay. Oh, nou, dat was in die... Hè? Dan haal ik dingen door elkaar. Ja, nee, dat was in Ben Visser. Die hadden in de jaren 70, geloof ik, een uitgekleed Opeltje. Er zat ook bijna niks meer aan dan een stoel, een paar wielen en een klein carrosserietje. Ja, en die had ook een soort verdampingssysteem gemaakt, waardoor de benzine ook verdampt werd. Die regelde ook 1 op 147 toe. Ja, dat was het. Ja, ja, ja. 1 op 147, kun je nagaan. Nou, dat is toch gigantisch. Vergeten uitvindingen. Ja. Er zijn al zoveel uitvindingen geweest en dat heb je dus ook aangeroerd in je boek. Ja. En dat staat er ook in. Je schrijft ook op een hele leuke manier. En, dankjewel. Ja, dat leest gewoon heel erg leuk. Dat krijg ik altijd te horen, ja. Ja, ja. Nee, echt. Daarom kon ik gisteren ook zoveel lezen. Maar dan kan ik het niet... zoals dat dit van Visser is. Hele tekening staat er van in. Ja, die ja. Ja, ja. En ja, dat is van Nelson, Charles Nelson Pogue. En ja. Pogue schrijf je P-O-G-U-E. 1936, daar reed hij 1 op 84 mee. Ja, nee, 1936, hè? Ja, 1936. Ja. Even voor de duidelijkheid. Ja. En nou, dan de derde man, Wardenier. Ja. Dat is ook eentje uit Nederland. We hebben echt heel veel uitvinders hier in Nederland. Nou, ook 1934. Ja, ja, Wardenier was ook zo'n raar verhaal. Dat was een Grimbeek. Hij had een brandstofloze motor. En een tijdje geleden had ik hier iemand op bezoek die vertelde dat het feit dat dingen perslucht moest lopen. En ik heb hier nog wel de plannen liggen voor een persluchtmotor. Dus dat is allemaal het probleem niet. Maar in feite, de hele gemeenteraad was toen al in rep en roer. En de fabrieken en dit en dat. En nou, de bomen groeiden er in de hemel. Totdat, ja, het precieze verhaal weet ik niet. Maar dat Frits Philips zijn tonelen verdween. En toen was er geen moment, de motor was weg. Waar het niet werd opgesloten. En er is nooit meer wat van weer gehoord. Nee. Sterker nog, volgens mij weten ze niet eens waar die begraven is. Oh, wat erg. Ja, er staat me iets voorbij. Want hier een kennis van mijn eindje verderop. Die zegt ook al van zijn vrouw was de familie van. En het is allemaal zo vaag. Ja, nou en dat mogen we ons wel realiseren. Mensen die met vrije energie bezig zijn. Die riskeren letterlijk en figuurlijk hun leven. Een leven wordt echt vergaald bij tijden. Dat hebben we bij Patoon ook gezien. Hè? Ja, ja. Ja. Ja, dat was helemaal. Ben jij in aanraking gekomen met deze man? Dan moeten we even terug naar 2004. Toen ben ik... Ja, toen was ik al heel... ik was eigenlijk al bezig met heel veel projecten toen die tijd. Ja, altijd. Maar toen was ik eigenlijk bezig om een ecologisch kenniscentrum voor educatie en onderzoek op te zetten. Met de stichting Ecolot toen die tijd. En daar waren we bezig met vrije energie, met een tuin, met een werkplaats, met van alles en nog alles bij wat erbij kon kijken. En de bedoeling was eigenlijk om zo'n kenniscentrum neer te zetten met alle kennis die we hebben van... Oké, okay, als je een vraag hebt, kom je bij ons. En als wij het niet weten, hebben we altijd wel iemand die het wel weet. Dus dat was eigenlijk de bedoeling. Super. En toen ben ik in 2004 ergens, ben ik toen met Pantone, ben ik gewoon eens gaan zoeken op internet. Want toen stond er ook veel en veel meer informatie over vrije energie op internet. Hoor. Want momenteel, je vindt helemaal drie keer niks. Nee. Dat is allemaal, die zijn, maakt ook niet uit welke zoekmachine je zoekt. Het is allemaal censuur. Ja. Maar in ieder geval... Oh ja, Pantone. Maar ja, rond 2004 ben ik aan het zoeken geweest. En toen kwam ik een grimmig systeem tegen. Ik denk, ja, ik wil een systeem vinden van wat ik begrijp, wat ik snap, wat dan ook. En dan, nou, dan kwam een grimmig dat systeem van Pantone naar voren. Ik denk, nou, dan ben ik mee aan het experimenteren gegaan. En hij was ook met die tijd, dat was zomersloop 2004. En een beetje de winter doorgekeuteld en die volgende zomer een beetje mee bezig gegaan. Wat ook, daar heb ik nog via een vriend van me heb ik de originele plannen aan kunnen kopen van Pantone. Met 10 auto's, licenties voor 10 auto's en allemaal wat dan ook. En toen wou ik eigenlijk zien van, goh, ik was er al redelijk ver mee. Maar ik wou toch zien dat ik met Pantone rechtstreeks contact kon krijgen. Nou, op dat moment begreep ik dat hij in feite, toen is eigenlijk, ja, het was gewoon een setup, hè.
Het was gewoon, hij is toen door een hoop mensen, is die, een aantal mensen is die geld beloofd en dan moest hij terugbetalen. En dat, ja, dat komt wel, nou, lang verhaal kort te maken. Die geldschieter had gezegd van, doe maar aandelen, weet je wel, dan komt dat wel goed. Nou, Paul ja, nou ja, wist dat ook niet waarschijnlijk. Die heeft dat gewoon getekend, maar dat moet geloof ik via een van de beurs of weet ik wat. Fijner weet ik niet van, maar in ieder geval lang verhaal kort te maken. Hij is daarvoor opgepakt en gearresteerd. En toen heeft hij vanaf 2005 tot en met begin 2009 heeft hij gewoon 3,5 jaar in een gekkenhuis gezeten. Ja. Ja, de Utah State Hospital. Nou, een hospital, het was het gewoon niet hoor. Ook zijn benen gebroken die niet geheeld werden. Ja. Medicijnen die hij niet kreeg. Ja, de rolstoel werd weer afgepakt als hij niet kon lopen. Dan werden zijn krukken weer afgepakt. Had hij weer aantekeningen gemaakt. Werden al die aantekeningen weer afgepakt en vernietigd, ja. Wat dan ook. Tanden en kiezen geboord zonder verdoving. Nou, ik weet niet of je wel eens bij de tandarts in de stoel gezeten hebt met de... Oeh! Nou, maar, het is dus, maar dan hebben we het dus over van 2005 tot 2009. Dat is gewoon letterlijk gemarteld in Amerika. Dat is niet de middeleeuwen, hè, mensen? Dat is nee. Niet 100 jaar terug. Dat is nee, gewoon, nee. Gewoon in ons leven. Ja. In onze generatie. Dat dit, en het gebeurt nog steeds. Ja. Dit was 13 jaar geleden, maar inderdaad, het gebeurt nog steeds, ja. Het gebeurt nog steeds. Want wat ik ook heel bijzonder vind, al die vrije energie wat Pantone ook gedaan heeft, nu is nog steeds, want jij hebt het over zo'n prachtig centrum, dat zouden we, dat kan je op dit moment ook niet bezoeken. Toch? Nee, want uiteindelijk, dat was in 2005, toen had ik een plan geschreven van het hele tuinenproject, het educatieve tuinenproject. En dan had ik zo geschreven dat ik geen van de politieke partijen in Brummen al hun programmapunten had meegenomen voor de verkiezingen. Dus ze kon niet anders dan alleen maar zeggen, oh Boerman, goed plan, ga maar doen, weet je wel. Maar ja, duur maand dat we de schop in de grond wouden steken, het groene licht hadden gekregen, liet degene die de kar wou trekken voor dat hele verhaal, die liet me gewoon zitten. Die zegt van, toedeledok, ik zie het niet meer zitten, aju. Toen had ik, ja, toen zat ik even in de problemen. Want ik had op datzelfde moment, had ik iemand die, was in dat was wat later. Die had ook een gegeven moment gewoon de werkplaats mogelijk gemaakt voor het vrije energieproject. Ja. Dus ja, het een met het ander moest gebeuren. Dus nou ja, het heb ik voor het vrije energieproject gekozen. Omdat ik voor die tuin, ja, ik heb wel wat kennis van tuinen. Maar zoals die jongen had, ja, die heeft gewoon alle kennis. Permacultuur, alles wat je maar kon verzinnen. Maar het is eigenlijk wel te triest voor woorden dat wij nu nog in het eigenlijk meer dan 100 jaar terug leven in de vrije energie. En dat het steeds niet echt gangbaar wordt. En dat wij de mogelijkheden niet krijgen om die vrije energie te benutten. Dat zo wordt tegengehouden. En ik hoop dat onze kijkers dat ook weten door wie dat tegen wordt gehouden. En wil je weten door wie het wordt tegengehouden, nou, dan moet je even één ding doen en dat is follow the money. Wie heeft er baat bij dat vrije energie niet tot stand komt, niet voor het grote publiek beschikbaar wordt? En dan kan je wel zeggen, ja, maar we hebben toch een Tesla-auto. Daar kan jij wel wat over vertellen, heb ik gelezen. Tesla, ja. Ik heb een paar jaar geleden, deed ik voorkomen dat ik met een bedrijf bezig was. Ik denk, ik wil eens een keer een Tesla rijden. Dus ik naar Duiven hier zo. Met die achterdeur en zo, vol, 800 pk, ik denk, nou, dan wil ik eens even proberen. Ja. En, ik moet zeggen, het rijdt fantastisch, echt. Maar als je er helemaal gaat kijken wat voor wifi en bluetooth en alle straling, troep er allemaal in zit, wat dan ook. Nou, ik ben er achteraan geweest om te kijken hoe hoog die magnetische waarde in die auto was. Ik heb het niet kunnen meten, ik heb het ook niet boven water kunnen halen. Maar ik heb voor een Prius, staat geloof ik ook in dat boek. Er staan de waarden die lopen al van poing tot aan het plafond, ja. Als je rechts achterin een Prius gaat zitten. Het is gewoon zwaar kankerverwekkend, die dingen. Ja, ja even zien wat jij vertelt, een waarde van 2491 NT. Ja, nou, nanotest, ja, dat is gigantisch. Ja, dat is niet normaal meer. Alleen het voorbijrijden van zo'n Prius, dat moet je in een sneltreinvaart doen. Ja. Ja, ik vind het niks aan. Het zijn veredelde laptops. Want er zitten dezelfde batterijen in een laptop gewoon van die 856, weet ik wat hoe die dingen heten. Maar... En dan hebben we het nog niet eens over de kindertjes die in de mijnen moeten zwoegen om de kobalt en de lithium te kunnen delven. Maar
Het is wel milieuvriendelijk, Robert. Ja, na 700.000 kilometer, hou op. Oké. Na 700.000 kilometer. Heb jij wel eens een auto gehad die 700.000 kilometer heeft gereden? Nou, dan moet je wel een oude Mercedes hebben. Daar kun je 1 miljoen kilometer mee rijden. Maar anders nee, Precies. dan red je het gewoon niet. Nee, of een Volvo. Van die oude. Ja, we hebben hier een buurman gehad. Die had inderdaad 500.000 kilometer op zijn Volvo te staan. Maar weet je, dan is er eens een keer een nieuwe motor ingekomen. Of dit, of dat, of zus, of zo. Maar met die oude auto's kon je gewoon nog knutselen. Ja. Was het gewoon techniek. Nu, wij hebben ook een nieuwe auto. Nou, daar zit ook. Ik vind het leuk. Al die gadgets, dat vind ik echt leuk. Maar ik heb een oude Harley, heb ik. Dat vind ik gigantisch mooi. Dat je gewoon normale techniek hebt. Er zit helemaal geen elektronica eigenlijk. Ja, heel sumier zit er. Elektronica zit er op mijn Harley. Maar voor de rest is het gewoon ouderwetse techniek. En dat is gewoon leuk. Dat vind ik ook het leukste van motorrijden. Dat je gewoon ja, op die Harley rijdt. En dat je geen toeters en bellen hebt. Maar dat je gewoon die techniek gebruikt. Vind ik Ja, heerlijk. dat kan ik me voorstellen, ja. Ik heb Ja. zelf ook altijd motor gereden, dus ik weet er alles Oké. van. Okay. En wat voor motor had je dan? Op het laatste Honda Bulldozer, een 900 van Oké. 81. Echt zo'n raceding. Nou. Ja, nou, ik ben begonnen met een kleine sportmotor, zo'n Kawasaki GPZ. Superleuk. En dat zal ik je vertellen, jaren terug, ik begin jaren 90. Toen verhuisden vrienden van ons en we moesten ook zijn motorhok zien. Nou, bijna de tuin, daar zijn motor. Ik dacht, dikke motor. Tuurlijk, oud marinier. Nou, en jaren later, 2008 was het, toen hoorden we dat zijn motor te koop stond. Nou, zei Peter, dat is van de tweede eigenaar, die jongen die heeft goed opgepast. Laten we even bij die handelaar gaan kijken wat die motor staat, want dan heb je in ieder geval een goede motor. Nou, ik dacht, ik weet niet of. Ik had zo in mijn hoofd dat het zo'n enorm groot apparaat was. En we komen bij die handelaar. Ik moest even wachten, dus wij gaan naar het rijtje motoren. Ik ga op een motor zitten. En goh, zegt Peter, we zoeken die motor van die en die uit die plek vandaan. Hij zei, daar zit ze op. Nee, ik zei echt. Ik zei, maar dit is helemaal niet een grote motor. Ik zei, ik had me voorgesteld dat het een hele grote motor, wit met blauw was. En dit was dus roze met bordeaux rood. Was een Kawasaki GPZ. En ik had echt zoiets van, goh, dat die oude marinier zo'n vrouwelijke motor had. Nou, daar heb ik een paar jaar op gereden. En toen zei een andere vriend van ons. Die motor past niet bij Klaske. En ik heb een motor voor haar. Nou, we hadden toen echt niet breed. En ik had net voor de zaak had ik van alles gedaan. Ook een bus aangeschaft. En nou, die jongen die zei, kom maar langs. Want jij gaat op die motor rijden. Je kan er altijd even een proefrit op maken. Ik zei, nee. Ik zei, nee, ik zei, we komen wel langs koffie drinken. Maar ik zei, ik ga niet op die motor. Want ik zei, we hebben geen geld. En dus wij parkeren, we gaan lekker buiten zitten. Hij zei, kom mee. Hij zei, naar het hok. Hij zei, daar heb ik jouw motor te staan. Oh. Dus het hok in, allemaal motoren. En echt hele dikke grote en oude en nieuwe en nou, van alles. Prachtig. En hij laat mij de Harley zien. Ja, ik zei, jongen, ik zei, dat is goed, maar ik zei, laat me mooi staan, hoor. Ik zei, gaat Klaske niet doen. Ik zei, kunnen wij niet betalen. En we wisten de prijs ook niet. Kunnen we niet doen. Hij zei, je moet je stilhouden. Trek je kleding maar aan. Hier, hij zei, dat is de motor. Ik dacht, dat is wel een hele leuke motor. En 1996. En komt hij vandaan. En ik dacht, ja, dit is wel heel leuk. Maar ja, ik dacht, beurs is echt mega leeg. Twee huizen hadden we toen de tijd. Dus ik bedoel, we hadden niks. Ja, we hadden heel veel rijkdom in huizen. Nou, dus Peter zei ook, kleren aan met je kont op die motor. En voordat ik weg zou rijden, zegt hij nog even tegen mij. Doe je wel voorzichtig, want hij zei, er zit geen verzekering op. Nou, oké. Dus ik voorzichtig rijden. Nou, dat gas ging open. En nou, die smile van oor tot oor is niet weer weggegaan. Nou, dat was dus 2000, 2012 heb ik die gekocht. Hij zei, weet je wat, Robert, er bestaan echt nog goede mensen. Hij zei, wij stellen even een contractje op, dat moet ik voor de motor hebben. Want ik heb opdracht van een familie gekregen van iemand die terminaal ziek was om die motor te verkopen aan iemand waar die absoluut bij past. En hij zei, ik vind dat jij dat bent. Dit is het bedrag wat er betaald moet worden. En hij zei, maakt mij niet uit wanneer je dat betaalt hoor. Moet jij zelf maar kijken. Ik had echt zoiets van, oh, bestaan deze mensen nog? Dus binnen 2 jaar hebben we dat bedrag betaald.
En we moesten ook best nog wel wat klussen aan die motor. En ik heb op een gegeven moment ook een workshop gedaan. Waarin ik zelf geleerd heb om een aantal dingetjes te doen. Olie verversen, de bougies en dat soort dingen. En dat vind ik gewoon geweldig. En nu ook een ander zadel erop gekregen. En vorig jaar heeft Peter tasjes erop gezet. En een scherm erop. En nou, gisteren is hij naar de winterstalling geweest. Want onze garage is gewoon te vochtig. Dus onze droom is nog wel dat we een hele grote loods hebben. Waar we plek voor onze motoren hebben. En plek voor de vrije energie hebben. En nou ja, we wachten op de ommekeer. Zodat we al onze plannen, dat ook die vrije energie gewoon Ja. nu tastbaar gaat worden, dat het niet meer in het geheim hoeft. Want mensen die hebben ook nu echt best wel last ervan als je met vrije energie bezig gaat. Want je kan het heel goed particulier gaan doen, je kan het, maar wil je groter, dan komen de grote oliemaatschappijen en de mensen die geld met energie verdienen, die hebben hun mannetjes dan. Ja, kijk, dat is ook een van de redenen waarom ik gewoon dit boek geschreven heb. Hier staat gewoon alles in. En hetzelfde wat Paul Pantone toen ook zei, van jullie willen een schone wereld. Ik kan het alleen niet doen. Als jullie een schone wereld willen, moet je ook een schone wereld bouwen. Klaar. Heel simpel. Heeft die man groot gelijk in gehad? Ja. En wat een legacy laat hij achter, wat een erfenis laat hij achter. En hij heeft echt, nou, in dat ziekenhuis ook gigantisch veel meegemaakt. En Ja. het is gewoon jammer dat het niet wereldwijd zo bekend is geworden nog. Maar daar kunnen jij en ik wat aan. Nou, vergis je er niet in hoor, want hij heeft, geloof ergens in de jaren, hou het er goed, ergens in de jaren 90 ook in Frankrijk toen lesgegeven. Nou, daar zijn ze echt verder gekomen hoor, want Frankrijk, Tunesië, Egypte, wat ook, al die landen, er rijden honderden auto's met dit systeem. Oké, wat goed. Ja. Dan Oh, moet je dat is even goed. op quanthom.fr of zo. Is dat een van de Franse websites? Oké, dan gaan we straks opzoeken en dan linken we die er even bij. Ja, kijken we Ja. daarna. Nee, maar er zijn echt trekkers, auto's. Ik geloof ook zelfs een onder helikopter. Echt honderden voertuigen. Allemaal met guide uitgerust. En de een loopt iets beter dan die ander, wat dan ook. Maar ja, die heeft ook een aantal haken en ogen wat er nog aan zit. Kijk, in het boek staat in feite hoe je gewoon een proof of concept kunt bouwen. Kijk, en ik heb al veel vragen gehad van, als je zeg maar, we hebben toen op de zaak waar we gewoon zo'n systeem staan, wat ook dat ding wat voor op de curve staat, zeg maar. Die hadden we zeg maar gewoon op de zaak, want daar draaiden we mee. Maar eigenlijk is deze reactor niet goed, eigenlijk moet die. Moet die verticaal staan. Dat is de beste manier om een reactor te bouwen. Maar even kijken of wat ik nog wil zeggen. Dan ben ik de draad dan weer kwijt. Dat het overal wel in het buitenland is er veel. Het is makkelijk om te bouwen. Ja. Maar ik weet het even niet meer. Ik ben even mijn draadje kwijt. Vrije energie. Ik heb hier ook een hele mooie foto van Paul Fanton Ja. met de reactor. Nou ja, precies zoiets is het. Ja. Dat is het. Ja, 1975, daar zit hij, dat vertel je ook heel mooi. Global Environment Energy Technology. Grote problemen. Hier is ook nog een hele mooie foto van het gebeuren. En ja, het zou gewoon heel mooi zijn dat we dit, dat wij dit in ons leven zouden kunnen inbouwen. Want de auto's die hoeven helemaal niet. En ook onze huizen, die kunnen gewoon met dit systeem gewoon goed draaien. Als we Ja, maar genoeg koffie drinken en dat dan in dat ding doen. ik zal eens even kijken of ik hier nog wat. Die moet ik wel ergens hebben. Foto van jouw werkplaats. Ja, wacht man, ja. Ja, het staat er allemaal in. Ja, superleuk. Hier ook. Ja, een foto. Ja. Even kijken of ik hem zo gauw kan vinden. Nou, hoe jij schrijft, over maffe zaken gesproken. Nou ja, Even kijken, ik ga dat even het scherm delen. prima. Zo. Die.
Nou, dit is in feite wat je ook kunt gebruiken. Zeg maar hier een luchtdichte kachel die vacuüm getrokken wordt. Je gooit er Ja. een autoband in. Nou, als je je gooit er een autoband in. Die trek je hier door een waterslot heen. Even, dit is verkeerd getekend volgens mij. Maak even, je trekt hem door het waterslot heen. Hier nog eentje. En dan krijg je hier in feite de omgekeerde giet. Normaal gesproken loopt de hete uitlaatgassen lopen van boven naar beneden. En de koude inlaatgassen lopen van beneden naar boven. Maar hier is het net omgekeerd. Nou, hier zit zeg maar nog een vacuümpomp bij. En dit kun je in feite, staat eronder wel, levert warm water. Ja, koelen, verwarmen. En Ja. dat kan ermee. Gaskachels, gasbarbecue, gas. Ik ga Peter, we moeten gewoon een groot huis met een hele grote loods, waar Peter dit in het groot kan maken. Ja. Ja, dat zouden we wel willen. Maar goed, dit kan je gewoon ook in een kleine ruimte. De motoren zijn nu naar de winterstalling, heeft daar de garage tot zijn beschikking. Dan moet hij maar gaan knutselen. Ja, dat is natuurlijk aan hem. Ja, hij kan het heel goed. Hij houdt er niet van om op de televisie, maar hij zou je betere vragen kunnen stellen dan dat ik dat kan. Hij heeft technisch daar heel veel inzicht wel in. Daar hoor ik het wel. Ja. Hey, wat ik hier ook lees is over Mafzaken gesproken en de vrijdagmiddaggiet. Ja. Dan denk je, dat is toch zo jammer dat dat gewoon niet meer gebeurt. Of gebeurt dat nog wel? Nee. We hebben toen een gegeven moment, ja, dat was ook om een gegeven moment een beetje donaties binnen te krijgen. We hadden gewoon geen dubbeltje te maken toen in die tijd. Maar dat was, daarvoor was het eigenlijk geboren. Dan hadden we gewoon zoiets van vrijdagmiddagkiet is van 12 tot 2, of van 2 tot 4. Je komt maar binnen, €15 donatie. En als je het nou echt niet hebt, dan moet je gewoon eerlijk zeggen. Dan kom je binnen en dan krijg ik een bak koffie met ook een plaatkoek, wat dan ook. Ja. Nou, toen hebben we op een gegeven moment gewoon helemaal de poster gemaakt hoe het hele systeem werkt, hoe het komt, bla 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 bla. En dan hebben we dat motortje staan en die hebben we dan op een gegeven moment, hebben we er eerst benzine in zitten. En we trokken dat ding aan. Nou, er was natuurlijk een wit doekje erbij en schoon en de uitstoot was 0,0 zo'n beetje. En op een gegeven moment komt er een beetje cola binnen en een beetje suiker er binnen en een beetje koffie en een beetje dit en een beetje water. En daar echt zoiets van. En ik heb er toen van Bredenoord aggregaat uit Apeldoorn, heb ik eens een monteur toen gehad. Nou, die had echt zoiets van. Dit kan niet. Hij zat op de knieën voor. Dit kan niet. Dit kan niet. Ik zeg, je ziet toch dat het kan. Dit kan Geweldig. niet. Dit kan niet. Echt gewoon. Het kon gewoon niet volgens hem. En toch draaide het. Ja. En toen hebben we ook nog een hele leuke. Dat was ook nog eens een keer. Ik zat op een gegeven moment op kantoor toen. En dan ging ik telefoon trillen. Ja, John uit Hilversum. Ja, John. Oké, wat kan ik voor je doen? Nou, zo en zo. We hebben engine running on coffee. Sorry? Ja, we hebben een motor die loopt op koffie. Op koffie? Ja, gewoon alleen op koffie. Nou, vrijdagmiddag hebben we de vrijdagmiddagkier. Dus als je tijd hebt, kom even. Nou, lang verhaal kort te maken. Vrijdagmiddag, hij komt binnen. Ik ben John met de koffiemotor. Zo en zo en zo. Nou, het hele spulletje neergezet. Ook gewoon zo'n motortje op een plankje. En helemaal niks bijzonders. En ik heb daar zo'n beetje. Alles wat ik wist, heb ik erop losgelaten. En ik kon niet anders concluderen dat het ding liep gewoon op koffie. Geweldig. Punt. Ja. Ja. Hij liep er gewoon op. Er Ja. staat ook in het boek staat ook nog een was dat geloof ik, een stelletje vijfde of zesde klasse, zo weet ik wat, van een of andere school in Amerika. Hebben toen eind jaren 90 hebben ze zo'n ding gebouwd. En die liep op pickle juice, zeg maar, augurkensap. Ja, wat moet ik dan zeggen? Het kan niet. Ja, alles kan. Ja, het Alles werkt kan tot gewoon. het tegendeel bewezen is dat het niet kan. Ja. En dan weet je wat niet kan en dan ga je weer proberen wat wel kan. Ja. Ja. Alleen ik moet even één opmerking maken. Eerlijkheid gebiedt me wel te zeggen, als je zeg maar zo'n systeem bouwt met proof of concept, kijk, als je dan benzine ingooit, koffie en cola en wat dan ook, dan zal die altijd wel op lopen. Maar dan zal die in feite toch de lichtere delen van de brandstof gebruiken en de rest heel iets een beetje mee vaporizen, zeg maar, dat ook een beetje meekomt, maar hij zal het niet echt opgebruiken. Dus wil je echt een motor op andere, anders dan. Ja, bijvoorbeeld afgewerkte olie en zout water, dat gaat ook heel goed. Maar weer echt meerdere, zeg maar, als je zo'n bubbelaar hebt, wil je er echt meerdere brandstoffen tegelijk in doen, moet je eigenlijk niet doen. Nee, Want als je dan een gimmick, ik kan even een foto laten zien. dus je moet het eigenlijk bij één ingrediënt houden. Ja, dat is wel het Koffie is beste. dan eens koffie of cola. Ah, de rode generator, waar is die? Deze is dat volgens mij. Nee. Ja, hier heb ik hem. Ik heb een mooie. Die willen we even zien.
Zo, deze. Kijk, zie je dat? Hier zie je een reactor. Ja. En hier zie je een reactor. Ja. Nou, dit systeem hebben we dus ook gebruikt voor het closed loop systeem. Dus eentje gaat er water in. Oh nee, dan hebben we nee, even back in de van hebben. Maakt ook niet uit. In ieder geval, zeg maar, de rechter gaat water in en de linker gaat benzine in. En de afstand tussen die twee reactors is de langste pen. Dus als hier een pen van 92 mm in zit, moet hier minimaal 92 mm in zitten, tussen zitten. Ja. En dat is zoals je het bouwt gewoon. En dat, eigenlijk is het gewoon, keep it simple. Hou het zo simpel mogelijk. Ja. Alleen, je moet eigenlijk vanaf de bubbelaar waar de brandstof in komt, tot aan de motor, dat hele stuk moet totaal helemaal vacuümdicht zijn. Er mag totaal geen lekje of wat dan ook in zitten. Het ziet er ook, en maar dat is in het boek ook, dat zei ik de vorige keer ook al. Het ziet er gewoon heel eenvoudig dat ik het zelf zou kunnen maken. Nou, Ja. dat zegt wat hoor. Ik ben wel een Ja. beetje van de techniek, maar niet helemaal. Dus dit is gewoon ook leuk voor iedereen om te gaan proberen. En dat guideboek, dat kunnen ze gewoon bestellen bij Merlijn Boekhandels. Hè? Daar Ja. heb je via jouw website kan je gewoon dit boek bestellen. En er zit de hele handleiding zit er gewoon ook bij in. En voor mannen, voor vrouwen, of je nou technisch aangelegd bent of niet. Het is echt gewoon een heel handig boek als je dit ook ziet. Kijk, gewoon stap voor stap. Ja. Dat willen we. Toch? Ik heb trouwens hier nog een leuke Ja, daar was. voor de techneuten onder jullie. We hebben hier een geëikte viergangstester en is de HC-waarde, dus de onverbrande delen in de motor, die waren min 11. Als iemand mij ooit dat uit kan leggen, hoe de onverbrande delen in de auto min 11 kunnen worden, graag. Want ik heb nog nooit iemand gevonden die dat voor me. Ik weet het gewoon niet. Nee, nou, een oproep bij deze. Ja. Mensen kunnen ook suggesties geven. Mensen kunnen ook reageren op dit filmpje. En heb jij zelf ook naar aanleiding van het boek een guide gebouwd? Dan willen we dat ook wel graag weten. Maar dit is bijzonder. Ja, en Ja. je ziet hier ook dat het onderin het O2, dus het zuurstofgehalte, is 17,2. Nou, die hebben we inmiddels al veel hoger gehad. Linksbovenin is 2,58 CO2. Die hebben we ook al veel lager gehad, want dit zijn hele vroege metingen nog. En het CO-gehalte, dat is 0,08. 0,008. Ja. Dus ja, doe maar. Ja, hier houdt mijn kennis op. Misschien dat andere mensen zeggen van wow, dat is heftig, maar sorry, Robert, daar heb ik geen verstand van. Erg, hè? Je kunt niet overal verstand van hebben. Nee. Maar soms, zoals met zo'n gesprekje, dan zou ik eigenlijk wel het liefst Peter hiernaast willen hebben, die dan mij even influistert, wil je hem dat ook nog even vragen? Maar dat is dus niet zo. Een magneetgiet zie ik hier ook nog staan. Kan je daar ook iets over vertellen? Magneetgiet. Ja, pagina 22. Ik moet even kijken hoor, want ik weet dat mijn god niet meer. Een ander maf verhaal. Is wel de test met een 8-cilinder motor in Pauls werkplaats. Een van de monteurs had een bako op de motor laten liggen Oh en ja. die met een draaiende motor. Ja, weet je weer? Ja. Ja, nee, dat was ook zo'n een van die maffe verhalen. Was toen Paul in feite vrij kwam. Misschien dat is even leuk om dat te vertellen. Want toen, we zijn toen in 2008 begonnen met de werkplaats. En dan ging ik een hele tijd, la een tijdje later. Toen had ik. Ja, oh ja. Even weer terug, even weer terug. Ik had toen, omdat ik toen met Paul in contact wou komen, ik heb zoiets van, ik moet toch zien dat ik met Paul in contact kwam. Dat was net in die tijd dat hij in dat gekkenhuis zat, zeg maar. En toen had ik contact met iemand, een onder Steve. En dan had ik gevoelsmatig al zoiets van, ik weet het niet, dat klopt gewoon niet. Nou, later bleek dus ook dat hij in feite alles wat naar Paul ging tegenhield, wat dan ook. En toen had ik zoiets van, potverdikke, ik moet toch zien dat ik met een familielid of met een hele goede vriend of dat ik met iemand in contact kom van, dat ik via hem Paul kan benaderen, weet je wel. Ik wil het gewoon weten. Ik wil gewoon weten hoe die dingen werken, hoe dat zit. En toen ging ik de volgende dag, ik reed met mijn moeder even in Arnhem, moest ik even bezig. Had ik nog een mobiele telefoon, tring, dingen ging. Ja, met een van de Engelsman, maar die en die uit Amsterdam. Nou, ja, aangenaam. Do you know David Pantone? David Pantone? Toch niet de zoon van Paul Pantone? Ja, en hij is nou op jou op zoek. Ik denk, nou, wat nou weer, weet je wel. Nou ja, hij had ook begrepen dat zijn vader vast zat en bla bla bla, dat ik in Nederland mee bezig was, werkplaats.
Dus lang wel kort te maken. Ik heb David toen dik een jaar, 1,5 jaar in huis gehad. En toen hebben wij samen voor gezorgd dat, dat zijn vader vrij kwam. Wat geweldig. Maar daar ging het geloof ik even niet over. Nee, maar dit is wel belangrijk om te Ja, vertellen. ja. Ja, Ja, dat wat was geloof ik ja. in mei was dat. In mei 2009, toen belde David vanuit Parijs weer. Zegt hij, mijn vader is vrij. En ja, die vreugde toen, dat was... Ja, dat was Dat echt te kan me gek, joh. voorstellen. Ja. Ja. En ik heb hier ook nog wel foto's van Paul uit die tijd. Die kan ik misschien even Ja, laten laat maar zien. zien. Even kijken. Ja, dit zijn de allereerste foto's. Zijn toen Paul is. Daar zit hij middenin. Dus dit is in feite direct na zijn vrijlating. Nou, toen hij gevangen zat, toen heb ik hem samen met David wel een paar keer in de telefoon gehad. Maar was hele summiere informatie. Hij moest echt goed op zijn woorden letten. Werd natuurlijk afgeluisterd. Ja. Wat zeg ik wel, wat zeg ik niet. Maar ja, toen hij in één keer vrij was, dan hebben ze zitten skypen. Nou, dat was echt. Ach, wat Dat fantastisch was dan, hè? geweldig. Hier nog Ja. eentje. En rechts is zijn zoon, Dave. Nee, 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 nee. Oh, oké. Ik weet niet wie dat zijn. Okay. Nou, hier staat hij weer. Ja. Oh, wat moet dat fijn voor die man zijn geweest? Ja, 3,5 jaar in een gekkenhuis. En nou ja, dat was helemaal te Gemakkelijk. gek. Ja. Ja, niet best, niet best. Dan zitten we weer te bellen. Ja. Ja, Ja. 13,5, 2009, dat was toen hij vrij kwam, ja. Ja. Oh, wat fijn. Bellen, zelf ergens naartoe Ja. gaan. Ja. Nou, Oh. dit was een teen, die stond dus in feite helemaal, helemaal scheef, zeg maar. Hebben ze ook eigenlijk nooit wat aan gedaan. Ja, hij is er gewoon. Hij is gewoon mishandeld, gemarteld, klaar. Ja. Ja, we mogen die man dankbaar zijn dat hij dit project de wereld heeft ingeholpen. Ja. En daar gaan we natuurlijk ook allemaal mee verder. En het is heel belangrijk dat mensen die dit filmpje gaan kijken, dat je zelf hiermee verder gaat. Want dit is dus de oplossing voor het angstnarratief van de regering dat de energieprijzen zo hoog zijn. Dus jullie zijn zelf de oplossing. Ja. Over maffe verhalen, de magneetgiet. Ja. Ja, Vertel dat was even. ook een van. Nou, later, toen Paul dus vrij was, toen hebben we ook regelmatig met hem zitten skypen. En als ik even wat mis, even skypen, dit en dat. En dan vertelde hij van de meest idiote dingen. Dat er gimmick gewoon was in de werkplaats, was er een of andere grote motor geweest. En een monteur die had gewoon zo'n bakel gepakt. Die had dat ding gewoon op die motor gelegd. En die wou die bakel eraf halen. En die had zoiets van. Gewoon knettervast totdat die motor uitgezet wordt, dan kon hij eraf pakken. Zo. Ja, wij hebben dat zelf nog nooit niet meegemaakt, maar ja, dat zijn een van de maffe dingen, zeg maar, die hij meegemaakt heeft. Ja, Hij en heeft hij heeft zelf. een ja, transparante reactor, zie ik hier ook. Ja. Maar je kan inderdaad wel hele vreemde voorvallen hebben. Is het ook gevaarlijk om te maken, trouwens? Nee. Zover ik weet en zover het onderzoek heeft opgeleverd, is er absoluut geen schadelijke straling aanwezig. Alleen maar positief. Oké. Ja, ik ben niet zo technisch, zoals je nu wel weet. Maar dan denk ik, komt er dan ook elektriciteit vrij, dat je schok kan krijgen of zo? Of? Nou. Nee. Dat in feite niet. Maar we hebben wel iets raars gezien. We hebben een half jaar, drie kwart jaar geleden bij een vriend van in Groenlo. We hebben een dingetje gebouwd. En toen waren we met een een testdraai bezig. En toen zagen we op een gegeven moment de vonken van de generator naar de reactor toe vliegen. En Oké. toen hadden we echt zoiets van: what the fuck, wat nou weer? Want dat hadden we nog nooit gezien. Nee. En wat jij net zei over die transparante reactor, als je zeg maar een motor hebt die normaal zeg maar 3.500 toeren draait, en je zou hem tot 5, 6, 7.000 toeren kunnen draaien, dan zie je gimmick gewoon op een bepaald moment zie je die reactor gewoon transparant worden. Hebben wij ook nog niet gezien, maar dat zijn gewoon dingen die zijn gedocumenteerd door Paul Pantone. Ja. Hij heeft ooit al eens een keer gewoon ja, dit is dan een koper beker, maar gewoon een glas water had hij bij een draaiende gietreactor staan. En dat had er al een tijdje gestaan, dat glas. En dan ging ik hem het glas oppakken en hij zegt van. Is dat dan? Dat water in het glas was gewoon knetterhard geworden.
En het was niet bevroren. Jee. Dus in feite was hij heeft toen op een gegeven moment met heel veel pijn en moeite, echt met hamers en bijtels en lopen boren, want hij kreeg er eigenlijk echt een miniem splintertje kreeg hij gimmick af. Dat heeft hij opgestuurd in het laboratorium en niemand weet wat het is. Jeetje. Dus ik ben wel benieuwd, mocht iemand van de kijkers weten, wat gebeurt er als je zeg maar, de elektronen uit het water haalt, wat gebeurt er daarmee? Ja. Misschien, want hij heeft ook een timmerman gehad, die had van die schroefbitjes voor de schroefmachine. Nou, die braken iedere keer af. Dan zegt hij, kun je van mij een malletje maken voor een schroefbitje en water erin? Nou, had hij dat gemaakt en dat ging nooit meer kapot. Nou, dat soort maffe dingen heeft hij me allemaal verteld en die heb ik allemaal netjes in het boek opgeschreven. Ja. Ja, ik heb nog niet helemaal gelezen het boek, maar het is zo interessant, zo leuk. Ik zie hier ook de aura van een blad met behulp van Kilian fotografie. Het veld van de pen is dan wel met een kompas te meten, maar het is geen magnetisch veld. Klopt. Vertel eens. Ik heb hier toevallig nog een pen liggen. Ja. Normaal gesproken pak je de pen met het kompas, dan kun je het meten, zeg maar. Dit is een waterpen. Als je zeg maar, het kompas hebt, die zeg maar, begint hier, en dan begint dat kompas begint recht te trekken, hier zeg maar. En dan flipt hij in de middenkant, flipt hij over. En dan staat hij scheef en dan staat hij weer recht. Dus dan kijk je waar zit hij hier recht en waar zit hij daar recht. En dat is de lengte die je eigenlijk na het inbranden moet gebruiken. Want je moet in feite, als je het motortje gebouwd hebt, het systeem allemaal goed aan het draaien hebt, dan moet je eerst een half uurtje, 3 kwartier, laat je ding gewoon rustig op benzine doorpruttelen. Laat hem afkoelen. Dan haal je de pen eruit. Dan ga je hem opmeten, zoals die manier is ook in het boek geschreven wat ik net verteld heb. Ja. Dan heb je de exacte lengte, want deze kan weten dat hij zeg maar net iets te lang is, dat hij misschien iets korter moet zijn. Nou, dan meet je op die manier op, dan maak je een nieuwe pen met die lengte en dan heb je voor die brandstof altijd de juiste pen. Wat goed. En sterker nog, ja, ik kan het nou even niet laten zien, want ik heb geen kompas bij me. Maar als ik zeg maar hier meet met een kompas, dan meet ik noord. Hier klapt hij om en dan meet ik hier zuid. Maar als Oh. ik die pen dan omdraai en ik meet hier, dan meet ik hier noord. Terwijl ik eigenlijk, als ik zo meet, meet ik zuid. En dan meet ik zo, en dan meet ik hier, dan meet ik hier, zeg maar hier noord. En dan draai ik hem om, dan flipt hij weer om. Wat dat is, dat weet ik ook niet. Nee, want dat zou in principe niet kunnen. Nee, dat zou in Zeker feite niet niet aan. kunnen. Nee. Maar het is ook geen, je kunt het wel met het kompas meten, maar het is geen magnetisch veld. Want er is niks qua ijzer wat er zeg maar aan blijft plakken. Het is geen magneet, maar je kunt het wel met een kompas opmeten. En als mensen dan toch willen meten, dan kun je het beste even zien dat je bij de firma Breukhoven, die hebben van die kleine ronde kompasjes waar geen vloeistof in zit. En die moet je hebben. Want met die Oké. vloeistof, die reageert zo heel langzaam. Ja, wij hebben ook zonder vloeistof. Ja, dat zijn de beste. En een kompas is altijd goed om in huis te hebben. Als je Dat weg is. kwijt bent. Ja, maar ook om te zien hoe. Ik weet niet of jij dat wel eens doet, om even te kijken hoe het met het magnetisch veld is. Dat voel jij natuurlijk ook wel. Maar wat ik mensen wel adviseer is elke dag gewoon eventjes meten waar het noorden is. En dan zal je merken, als jij een kompas hebt, dat zo nu en dan echt van richting verandert. En dan weet je ook dat er bepaalde velden weer magnetisch verstoord zijn. Nou, daar kan je je ook heel vervelend door voelen. Maar dat heeft ook met de pole shift te maken. En dat maakt niks uit of de aarde een bolletje is of een platte aarde. We zitten gewoon in een verandering van het magnetische veld. En ik adviseer mensen dan ook om zo'n kompas ook echt te gebruiken om te kijken naar het magnetische veld. Als het heel onrustig is, dan kan op één dag kan best wel een aantal graden dat kompas verschillen. Ja. Is jou dat wel eens opgevallen? Ik meet nooit met een kompas. Nee, maar dat is wel handig om te doen. Dat is wel leuk. Dan krijg je inzicht wat die energie doet. Maar jij voelt dat gewoon gelijk al. Ja, ik kwam Ja. vanmorgen mijn bed uit om 12:15. Ik had echt zoiets van: Ja. wat is er nou weer aan de hand, joh? Ja, ja. Mega grote zonnevlammen en de Schumann onrustig. Dus ik heb zoiets van: ja, laat maar weer. Ja, ik zal straks de Schumann nog even doen.
Hij is heel lang is die best wel heel rustig geweest, maar vorige week hadden we ook eigenlijk een tijdlijn shift. En sindsdien zijn er hele felle piekjes zijn er telkens. Dus dat magnetische veld is echt heel erg aan het storen ook. Ja, het is een gekkenhuis overal. Ja. Wat kan je verder nog vertellen wat belangrijk is? Oh. Nou, vertel nog eens wat. Heb je een paar dagen? Natuurlijk, Ja, oh ja. Ja, vraag. Als je niks vraagt, dan krijg ik niks te weten. Nee, zo gaat het bij mij ook. Maar ik ga jouw boek doorbladeren. Ga ik jou weer wat vragen? Oh, ik zie hier iets heel interessants. Levitatie. Kunnen we dat ook met de gier doen? Oh ja. Nou ja, kijk, dat was ook een van de dingen die ik toen tijdens die Skype-gesprekken met Paul Pantone had. Daar heb ik zoiets van, omdat, oh ja, even voor alle duidelijkheid, mensen willen experimenteren. Als je wilt experimenteren met zo'n motor, zorg dat je een viertakmotor hebt. Dus met kleppen, gewoon een viertakmotor. Want een tweetakmotor, die heeft de smering, heeft externe smering nodig. Maar als je een tweetak goed wil smeren, moet je de olie bij de benzine in doen. En dat is eigenlijk zijn smering. Als je gewoon normaal gesproken een tweetak met benzine draait, dan wordt hij te schraal, heeft hij geen smering, loopt hij kapot. Dus met een tweetak zou het eigenlijk wel kunnen, maar dan zou je de olie moeten toevoegen. Oké. Dus maar dat even te tweeten. Maar ik had in ieder geval een Dat gimmick. is wel goede informatie. Zat zo eens te denken van, ik zeg, goh, een tweetak, omdat een tweetak in feite veel meer toeren kan maken. Had ik zoiets van, goh, Paul, ik zeg, als je nou een tweetak over de toeren jaagt. Hoe zei ik dat? Ik zeg, wat kun je dan? Ik weet het niet precies meer hoe vraag was. What do you want to do? Fly with it? Ik zeg, ja, dat was wel de bedoeling. Want ik heb ook een van die even kijken, foto's. Waar heb ik die nou weer gelaten? Ik had ze net nog. Oh nee, dat zijn weer andere foto's. Oh. Ik heb het allemaal weer netjes voor elkaar. Even kijken of ik die kan vinden. Zal natuurlijk wel weer niet. Nou, dat was in ieder geval een van de foto's die zegt van. Stond hij op een weegschaal. De gear, zeg maar, ding weegt, ik weet niet, even uit mijn hoofd, zeg maar 40 kilo. En dan, ik dacht met volle maan of weet ik wat, een bepaalde standpunt doe ik, dan woog hij nog maar de helft of zoiets. Dus ja, dat zijn ook van die fenomenen. Ja. Ja, hoe kan het? Hoe kan Je het? kan het. Nou ja, de helft minder, dat is best wel veel. He, met volle maan zijn we Ja! altijd, dat is echt heel veel. Nou, we hebben dat plaatje in jouw boek, he, van zo'n Ja. meneer die aan het leviteren is. Ja, dat is dan nep, hè? Ja, dat lijkt mij ook, ja. Die zit Maar dat gewoon is. op. Die zit op oh, dat is een constructie met een plaatje. En dan zit hij bovenop een sierlijk eroverheen. Klaar. En het reef schiet. Ja. Er was ook iemand die had hem toen gevraagd van Paul, ik wil dat ding in mijn racewagen bouwen voor op het circuit. En Ja. Paul zegt van ja, zorg dat je de boel wel goed in orde hebt, wat dan ook. Ja, Gimmick had het ding ingebouwd. En dan ging ik aan het racen. En dan ging kabam! Was de hele achteras, het hele differentieel, alles was er onderuit geknald. Dat ding had zo godvergeten veel vermogen gekregen. De rest van de auto die kon gewoon niet meer Kan niet bolwerken. bijna. Alles brak Nee. af. Nou, dat Dan kan je zijn. nagaan hoeveel power erin zit, hè? Ja, want wil je zeg maar een gearsysteem, wil je dat zeg maar goed laten draaien met meer vermogen, dan zou je er geen met een vacuümpomp op kunnen zetten. Ja, dan heb je zeg maar een soort compressor of een soort turbo wat het nog meer erin stampt. Ja, dan moet je dat weer niet weten waar je mee maakt hoor. Ik Ja, zou daar kan zo. je dus hele grote voertuigen, boten of vrachtwagens, dus makkelijk op laten rijden. Oh god, makkelijk, zat. Ja. Ik heb toen die tijd filmpjes gezien vanuit Amerika, zeg maar. Nou, dat is ook een achtcilinder met twee keer vier cilinders, met twee Ja. uitlaten. Nou, Ja. dus ging ik aan beide kanten hadden ze een systeem ingebouwd. En in plaats van dat het ding echt op zo'n carburateur liep, liep het ding op twee van die kleine grasmaaiercarburateurtjes. Ja, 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 ja. Mensen, het kan. Ja. Het werkt. Punt. Ja. Het is echt heel belangrijk dat mensen dit zelf gaan doen. Dat is ook de tijd waarin we leven, dat mensen het in eigen hand gaan nemen, zelfvoorzienend worden. Dat is zo ontzettend belangrijk. En stap 1 is gewoon dit boek kopen, hè? Heel Ja, dat is goed. natuurlijk aan de mensen op zich, maar het zou een goede stap in de goede richting zijn, ja, absoluut. Ja, ik Want ik heb bedoel. toen 12 jaar geleden met bedrijf wat dan ook,
Ja, daar hebben we ook heel veel cursussen gegeven, heel veel mensen opgeleid. Maar ik heb nog nooit, in al die 12 jaar, nog nooit iemand gehad die ermee verder is gegaan, volgens mij. Nee. Nou, Maar het. ja, misschien ook wel een klein probleempje, want eigenlijk, als je het helemaal goed wil doen, dan zou je in feite moeten automatiseren. Kijk, er zitten nu 2 kranen, één bij de motor en één bij de bubbelaar, om de boel te laten functioneren. En als het niveau in de bubbelaar minder dan 1/3 wordt, moet je die kraan weer dichtdraaien. Dus je blijft in feite aan bijstellen. Of je moet in feite, dat staat ook in het boek, we hebben zo'n 2000 watt generatortje, hebben we toen aan de lopen gehad. Op Ja. zo'n heel klein, ja, die is zo groot als een duim, zeg maar, zo'n carburateurtje van een mini, zo'n afstandsbestuurbaar racewagentje. Nou, daar hebben we dat ding op gedraaid. Dus je zou in feite de carburateur kunnen laten zitten. En dan dat carburateurtje eronder aan zetten met een dubbel kraantje erop, zeg maar. En dan bij de gewone carburateur, als die afslaat, zet je die dicht en dan zet je dat kleine carburateurtje open, dat het hele systeem door blijft draaien. Ja. En dan zou je een soort automatisch systeem hebben. En weet je Maar. wat het mooie is? Als meer mensen hiermee bezig gaan, dan, en je kan je verbinden hiermee, dan kan je ook delen. Hè? Dan kan je ook de energie delen, dat je bevindingen delen, maar ook je vragen. En dan op een gegeven moment zullen er mogelijkheden komen, want die heeft die uitvinding, die doet dat, die doet dat. En dat verbinden met elkaar is gewoon heel erg Ja, belangrijk. Ja, ik zal dit in een groep waar Peter in zit voor deze. Ieder heeft zijn taak, dat is niet mijn taak, dat is Peter zijn taak. Ik zal Peter smult van dit filmpje straks hoor. En dus die gaat ermee bezig. En binnen de groep waar hij ook met de vrije energie mee bezig is, zal ik ook de vraag stellen van, goh, jongens, wat doen jullie hiermee? En hoe kan je dit het beste automatiseren? En doe wat met die tips van jou, van Robert. Ja, precies. Dan nog even, ik zie hier iets heel interessants. Plasma en een white ball of light. Ja. Als je zeg maar achter in die pen bekijkt, dan zit er eigenlijk een holletje in. Nou, in feite, ja, dan moet ik even een stapje terug. Eigenlijk heb ik door het hele graancirkelfenomeen heb ik begrepen hoe dat dietsysteem werkt. Of nee, door het gietsysteem heb ik begrepen hoe die graanschikkels gaan werken. Zo moet ik het vertellen. Wat Want in goed. feite, als je zeg maar, deze erin in de uitlaathuis, zeg maar, die loopt van boven naar beneden, die gaat de hete lucht van boven naar beneden. Dit zit in de binnenste buis, dan gaat de koude brandstof gaat langsheen, die gaat naar de motor toe. Nou, dan heb je geen. Je hebt hetzelfde als je een graanvelden hebt. Over het algemeen is het hoogseizoen in Engeland eind juli met de graancirkels. Nou ja, dan heb je geen. Het veld is warm. De lucht is koud. Klopt, daar valt hij. Ja, de white ball of light. In graancirkels is ook aangetoond dat er een elektromagnetische puntbron, zeg maar, graancirkels kan veroorzaken. Eltjo Hazelhoff heeft er in 1998 heel goed onderzoek naar gedaan toen Robert van den Broeke, dat medium in Brabant, die belde hem op en zegt: ik heb een cirkelachtige thuis liggen, wil jij die bemonsteren? Nou, dat heeft hij gedaan. En toen heeft hij dat die knopen verlengd waren. Die waren vanaf de buitenkant tot het midden, echt in een mooie curve, allemaal waren ze gebogen. Dat was in feite zijn conclusie, was dat de elektromagnetische puntbron, waarschijnlijk een white ball of light, verantwoordelijk was om die graancirkel te laten ontstaan. Als je zo'n geekpen hebt, dan zou hier in het einde zou in feite ook een plasmabolletje ontstaan. Nou, dat is in feite, als je zeg maar de hete stroom naar beneden. De koude stroom naar buiten, er werkt een elektromagnetisch veld op. Net als je met je handen langs elkaar heen wrijft. Het elektromagnetisch veld wordt de brandstof mee geladen. En dan heb je een plasma. En in feite is het, als je een goed werkend systeem hebt, dan is het ook geen explosiemotor, maar een implosiemotor. Dus Super. we kunnen nog wel een keer een uurtje aan besteden. Ja, maar goed, dan heb ik mijn huiswerk nog weer gedaan. Want dit is wel leuk om hier inderdaad nog wel even een keer een uurtje aan te besteden. En dan laat ik Peter, die gaat gewoon lekker verder. Die gaat dit filmpje zien en die gaat mij influisteren. Die vragen moet je even stellen. Goeie samenwerking bij ons hoor. Dus dat gaan we doen. Dat is echt super leuk. Ik vind dit Ja. heel interessant. Ik heb er niet, ik heb er niet overal verstand van, maar ik vind het super interessant. Hoeft ook niet, hoeft ook niet.
Nee, ik zat eens te kijken, maar, ach, maar ik heb nog zoveel materiaal, dat wil je niet Nou, weten. laat nog één dingetje zien, want jij hebt straks een afspraak, dus dan moeten we ophouden. Maar laat nog één dingetje zien. Ja, wat hebben we allemaal? We hebben hier nog een. Zo. Dit was een van de grote motoren waar ik toen ergens in Meppel heb meegewerkt. Dit is een 300 pk motor. Dat is ook een DIET-systeem hier ergens. Oh ja, hier zit hij. Dit is het DIET-systeem. Zeg maar, de uitlaat die loopt hier vanaf de turbo loopt die naar boven toe. En dan loopt hij weg. En dan komt hij van de onderkant komt hij erin. Even kijken. Nou, hetzelfde systeem een beetje. Ja, kan je dat beter zien. Ja. Nou, toen wat foto's meegemaakt. Maar ja, dit was ook. Het leuke is van het systeem, van de Giet, is dat in feite. Keep it simple. Hou het zo simpel mogelijk. En de fout gaat elke keer weer om twee redenen. Eén, het niet luisteren en toch op eigen houtje verder gaan. Twee, als je de centen voorop zet, gaat het geheid mislukken. Gewoon, dan kun je gif op innemen als jij gaat voor het geld. Vergeet het maar. Laat het boek maar liggen. Niet doen. Gaat helemaal fout. Gewoon niet doen. Nee, dat is de bedoeling er ook niet van. Zelfvoorzienend leven. Dat je autonoom en zelfstandig kan zijn, vrij van beperkingen. Nou, dit waren de pennen die in zijn motor zaten. Nou, dan kun je zien wat voor pennen dat zijn. Gigantisch. Dat is wel even iets Echt anders dan gigantisch. Cool. zo'n pennetje. Maar dat is met alles zo, Robert. Zelfvoorzienend leven betekent, je moet niet op winstbejag uit zijn. Dat je het voor jezelf en de mensen om je heen doet, dat je op een goede manier kan leven. En dat je niet beperkt wordt door energiemaatschappijen die hele andere plannen hebben, of door een regering die hele andere plannen heeft. Maar dat je gewoon kan zeggen: ik ben autonoom en ik heb jullie niet nodig. En dat je het ook met elkaar deelt. Ja. Dat is belangrijk. Dat het ook, dat is een stukje parallele samenleving waar we zo graag naartoe willen. Ja. Maar ja, ik heb het al eens vaker op Facebook gezegd. Iedereen wil veranderen, maar niemand, of iedereen wil verandering, maar niemand wil veranderen. Nee, En we zullen toch moeten, hoe je het ook bent of keert. We worden wel gedwongen in de komende tijd, hoor, Ja. dat er echt zaken moeten veranderen en dat jij zelf de sleutel bent tot die verandering. We zien het gewoon gebeuren, wat er in de wereld gebeurt, wat er op financieel gebied gebeurt. En we gaan naar een hele andere samenleving toe. En dat begint bij jezelf, dat je wakker wordt en dat je voor jezelf bewust wordt en de verantwoording neemt. En dat je niet meer afschuift op alles en iedereen, de energiemaatschappijen en het gas en de regering en je buurman, maar dat jij zelf verantwoordelijk bent. Nou, we Ja, hebben. misschien is het een idee dat de Gimmick, als naar aanleiding van dit interview, dat de mensen vragen hebben, dat ze die naar jou toesturen of wat dan ook. En dan kunnen we misschien die een keer de volgende keer behandelen. Hartstikke goed. Ze kunnen, ik zet het e-mailadres onder de beschrijving, numeria22@gmail.com. Je kan mij overal vinden, op Facebook, via de e-mail, WhatsApp, via Telegram. Je kan mij overal vinden en je mag mij overal ook een berichtje doen. Facebook werkt niet altijd, dus als jij mij via Facebook een berichtje doet, echt waar, dan kan het wel zijn dat ik jou nooit een berichtje van jou ontvangen heb. Gewoon Wel even de e-mail. even de e-mail en WhatsApp, dat werkt vaak ook wel goed als je WhatsApp hebt, maar e-mail werkt ook en dat is dus dit e-mailadres, want ik had een ander e-mailadres, maar ik word ook wel eens door bepaalde omstandigheden, mijn info apenstaartje lumeria.nl, die heb ik dus gewoon al heel lang. Wat denk je? Kan er gewoon niks meer mee. Overal is dat bekend en ik kan bijna niet meer e-mailen. Ik kan het soms wel ontvangen, maar soms ook niet. Nou, dus ik ben nu iedereen aan het vertellen dat een Gmail-adres en dan hoop ik dat dat goed gaat. Ik heb wel stukken wat e-mails, dus dan probeer ik toch nu die info eruit te gooien en naar Ja. media22@gmail.com. Dat. En anders spoelen ze maar even terug. Ja, precies. Precies, via YouTube. Een reactie op YouTube kan je ook altijd onder dit filmpje doen. Ook geen probleem.
En dan kan ik je ook vragen om mij een bericht te doen. Wil je nou weten hoe je met mij in WhatsApp in contact komt? Dan ga je naar mijn webshop toe en dan scroll je naar beneden. Daar staan al mijn gegevens, want dat ben ik verplicht als goede ondernemer, als webshopondernemer, om al mijn gegevens openbaar te hebben. Dus daar vind je mijn adres, mijn telefoonnummer en alle linken. www.lumeria.nl. Robert, dankjewel jongen. Wat weer een geweldig uurtje. Nou, fijn. Volgende keer gaan we weer iets leuks behandelen. En ik hoop dat er heel veel vragen van jullie komen, zodat we die kunnen behandelen volgende keer. En anders dan heeft Robert zat onderwerpen. En of. Daarom. Dankjewel jongen. Doei.